Stoppen is geen optie, toch? Stoppen is geen optie. Ook hier in Kamp Geisteren, stoppen is geen optie. De derde editie van Kamp Geisteren begon vrijdagmiddag in de achtertuin van Dekkers Tweewielers in Wansum. De 9 deelnemers van het kamp werden 24 uur lang blootgesteld aan diverse beproevingen. Het programma is natuurlijk geheim, hè? Daar kunnen we niet te veel over vertellen. En het is juist ook de bedoeling dat men niet weet waar men aan toe is. We hebben natuurlijk wel wat filmpjes geplaatst, maar we hebben eigenlijk verschillende modules zeg maar, die we inzetten. Dus de modules die je bijvoorbeeld in de filmpjes hebt gezien, die komen niet per se hier weer terug. Dus ook vandaag hebben we weer een nieuwe module zoals deze hier. Dus we proberen het zo gevarieerd mogelijk te houden. En zo te zorgen dat ze eigenlijk niet weten wat er gaat komen. Dat is iedere keer ook het idee erachter. Ja. Dit is de trainingsgroep van de Parcels of Men. En wij doen en organiseren meerdaagse mantrainingen in Nederland. Een van de meest intensieve trainingen voor mannen in Nederland. Ja. Ja, mantraining, wat moet ik me daarbij voorstellen? Ja, ik snap de vraag. Die had ik vroeger namelijk ook. Ik ben toch al een man en wat moet ik dan in de mantraining? Maar we komen erachter dat heel veel mannen uitvallen in de samenleving op verschillende vlakken. En dat het vaak gepaard gaat met gebrek aan weerbaarheid, uithoudingsvermogen, maar ook zeg maar, emotionele stabiliteit, sociale weerbaarheid en psychologische stabiliteit. En wij vonden dat het tijd werd dat we als mannen onderling daar zeg maar, mannen in meetrokken om op een hoger plan te komen met z'n allen. En ja, we zijn niet echt geneigd mannen onderling om snel bij elkaar hulp te zoeken. En vooral bij vrouwen, dat is heel apart hè? Als je als man eigenlijk hulp gaat zoeken bij vrouwen als het om manzaken gaat. Dus ik vond, omdat ik zelf een aantal mantrainingen in Europa heb gevolgd, dacht ik van elke training was wel wat zeg maar, interessant, maar ook dingen niet. En daar zijn we ooit mee begonnen met een initiatief en dat is uitgegroeid tot parcelsofmen.com. Nou ja, wat ik hoop te bereiken is dat we naast dat we nu al standaard aanbieden in het programma ook een outdoor programma kunnen aanbieden. Waarin we dat wat wij nu doen, mannen bewuster maken, weerbaarder maken en ook in de onderstroom daarin meenemen. Dus ook zeg maar de maatschappelijke dingen die spelen. Dat we dat niet alleen maar in een leslokaal doen, plat gezegd, maar ook gewoon met elkaar naar buiten gaan. Want ik denk dat wij dat in onze maatschappij best wel veel missen. Dan heb ik zelf een militaire achtergrond. Ik werk al 30 jaar bij de landmacht. En als ik zie wat ik daar heb geleerd aan gewoon onder elkaar zijn en met elkaar in het bos weten wat je moet doen om te overleven en om te gaan met de elementen. Die basics, ik denk dat die heel goed bij elkaar kunnen komen. Dus wij zijn deze 24 uur hier om te verkennen wat ons programma, hoe we het kunnen verweven met het programma Kamp Geisteren en of we daar meer waarde in uit kunnen halen. En hoe ben je dan op het idee gekomen om met Kamp Geisteren te beginnen? Nou, we kennen het waarschijnlijk allemaal Kamp van Koningsbrugge. En toen begonnen mensen zich eigenlijk pas te realiseren, god, die Herald die heeft bij die commando's gezeten. We wisten helemaal niet dat hij dat allemaal heeft meegemaakt. En Rob Dekkers die heeft die aflevering ook gezien en die zei, goh, ik zou dat wel eens met mijn team willen doen. Hij heeft mij benaderd en gevraagd van, goh, kun jij zoiets voor mij opzetten? En ik ben er zo over na gaan denken. Ik dacht, nou ja, daar kunnen we wel iets moois van maken. En we hebben er een 24 uur van gemaakt. Je kunt dat niet een week of 2 weken gaan doen natuurlijk. En dat is ontzettend goed bevallen. Aan beide kanten. En wij hadden ook zoiets van, nou dan gaan we misschien maar eens iets meer mee doen. En zo zijn er dus meerdere bedrijven die ons benaderd hebben om zo'n kamp te organiseren. Ja, nu de derde editie. We zijn pas net begonnen. Ja, het is wel leuk om weer aan de gang te kunnen, denk ik, of niet? Het is heerlijk, ja. We hebben nu 2 keer dan een wintereditie gehad en 1 keer een zomereditie. Nou, vanmorgen zag het er even naar uit dat het heel slecht weer zou gaan worden, maar gelukkig is het een beetje opgeklaard. En belooft gewoon weer een mooie 24 uur te worden. Stop, kom daar. Dit is goed gedaan, Damien. En wissel.